terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij lid is kwam. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Ja, you also. Dit is huis voor democratie. En Jaso, you hebben recht voor demonstreren. En Jaso na also, pay pot parlementariërs voor doe you ook. Jaso na also, pay pot parlementariërs voor zorgen dat de economie moet draaien. Jaso na also, pay pot parlementariërs voor make doelwet die akkoorden voor beschermen people en beschermen economie. En tijdens versie dat we deel voor het parlement, dat Jaso, dat hij handel in strijd aan het volksbelang, dan hebben we het recht als volk van Suriname om hun tot orde te roepen vandaag hier. Waarom zijn we vandaag hier? We behandelen we. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Kulturu TV. Welkom in Sweetie Sernang, 17e rijkste land. En ja, 17e rijkste land, denk je direct 17 februari. Zo toevallig hè. Maar ja, als een ko helpen, als een ko bos in een foto, wat soort sani kompsa. En dus zo'n attentie wat takatori, ons hebben man lek wang activist ook toe. En we kijken, wat ik aan even van tak, samen vindt van die psa. En als hij het afkeurt of if een man die van tak, hij begrijpt het en ja, hij keurt het goed, dus zo zijn het. Maar mina denk je, attention aan ons man. Ja toch, attention vader. Ja, Fosmo Godoro, wat akip cisrana tongere. Fosmo Godoro damyo abar alasma odi. Ja, zelf in Nederland, zelf in Engeland, zelf in Amerika, wispeude. Dus pewetang, zolang ukumbati berin seranang, worden altijd seranamang. En ze hebben het recht altijd om te weten hoe het reelt en zeilt in hun geboorteland. Ja? En ik was aan het baka, i chawatu sa kafesi, volgens mij ook die antwoord, maar migi mek duidelijk. Alla smasay arki en alla smasay luku. Attention. Ja, take altijd, tak integriteit, i moest op inuski. Attention, egi antwoord op de vragen sa you stel. Ano sa attention stel. En ano sa attention wani. Attention, gi antwoord sa volk wani. Ja, want het is niet onbekend. Ja toch? En punt 2, mio tegi wansani. Meka dit duidelijk. Mi ano akbur kau. Zij hoor kautere. En mi ana burki, zij hoor boer kautere. Ja? Laat het duidelijk zijn. Ik doe een vraag zo net. If me keuren af of me ne keuren af. Op zichzelf is criminaliteit nooit goed te spreken. Ja toch? Want sapsa 17 februari. Adina lees van criminaliteit kaba. Ja toch, maar if you look at one say, vredesprotestmanifestatie dat democratisch in een land bestaat, aan Eurokomoro, om de eerlijk naar Ausrevi, om een vredesprotestmanifestatie vinden plaats. Suma klap suma. Wetsdienaren en klap burgers. Ongeacht of na vrouw of man, we blijven vergeten dat na heersani. Terwijl in een democratische staat mag een vredesprotestmanifestatie gehouden worden zonder aanvraag van een vergunning. Ja toch? Maar Airoko, Aneuroko. Ja? Maar dat ze denkt dat ook op Sano. If Aneuroko. En mi betegi onu altijd mi be warsko unu. Lukmu tak sanoma guanga safri o guanga tranga wandi. Tako escaleer. En dat kopsa toch? Dat kopsa. De if actie mi if me keuren af, dan moet tak ja, me keuren af. Maar ta patrasi dan moet tak
bijna me kan verstaan de man. Want mi take ook toe, lek voorzitter voor ABOS, lek politicus, lek activist, mine hoor kautere. Daarom ik inobeshimi. If no een organisatie kost dong lonta tafra futaki, van we planning, van we doen gestructureerd, dan ga je ABOS niet daar krijgen. Je moet wel één ding niet vergeten. ABOS heeft ze informanten. ABOS zendt maar ook toe drapen, want toen maar voor nu de voor evalueren. Mocht het zijn dat calamiteit vinden plaats, is terugtrekken. Ja, maar denk nog mag de in de frontlinie. Unu er ook gestructureerd. Ja, unu de georganiseerd. Dat nou zijn we tak altijd. P denk tak meneer attention drapen, meneer attention drapen. So imsheng. Maar aher 17 februari sa vinden plaats, laat ik u één ding zeggen. Uw analysering, uw evaluering, het waren allemaal vraagtekens. Allemaal waren vraagtekens. En komt dit zo duidelijk. Het waren allemaal opgezette zaken. Het was een plan. Het is opgemaakt. En meneer Atensio, meneer Abos, ne play na nga desan dati. Uno ne lau, uabu deskundige ook toe sa ka-analyseer san boeng. Da, yo tek mi kwalijk, maar uno o abifroko inafasi sa a wetgeving ay taki. Maar if wetgevers schreef jij over treden egi wetgevingen, dat ko vinden plaats drapen. Ja? Believe it or not. Wat we begin so nou. Want rana media no be manchi, ano be man sabi. Taki, a brandstichter. Sabi stichta eerste brand, likvis de man, heeft ontvang money. Dat varigio nieuws kan vinden dat hij, maar no of de media strana no man vindt dat hij. En hij bestaat ook. En hij bestaat. Maar next kibrin strana vooral, if je de internationaal, if je teken verdrag internationaal, im onto wansani, sheng. Internationaal de mai luku nu tak luku de burkau. Luku de mansa ei creëer san gidens refi. Sabi tok, no de ino de veilig moro. Maar no denk taki, lek fasami takeng ba. If een buitenlandse nieuwsdienst kan si in. En ik kan go na. Ga naar regio nieuws, 18 februari 2023. Jo, hier, een paar journalisten uit takking. Duidelijk omstanders hebben gezegd. Hebben dan benadrukt dat de brandstichter werd betaald. Dat men nou denkt dat hij werd betaald door Amasa zogenaamd organiseren santo. Contact en zo lek mi brada pakito. Men nou denk je. Ja toch? Dus die vraagteken is een opgezette zaak geweest. Summa bij summa. Voor stichte brand. Summa die opdracht. Voor zoet a eerste schot. Want in een vredesprotestmanifestatie is de mij rigeri. Summa die asiai fidier of a DNVR voor een karing. A opdracht voor zoeta waarschuwingskot gwa lucht toe. Meka escaleer. Die man is geen idioot, lek vasa om een parlementaris meer rijtaki. Is opdracht uitvoeren dan een beklagen. Trouwens de massa die defensie sabi. Amano, doa sa sumar. Isap sa watak sut walay uit wa maxin. Isap sa na frantor tu dati. Wis na walay sut uit a maxin. Nabigi frantor dus amano sut de waarschuwingskot sumar. In opdracht. En sabi da opdracht? I moest charwan rel go in a vredesprotestmanifestatie. Ja? Dat na a leidraad. A tweede sani. Isap om een wetsdienaren bij de in burgers mindri akroot. Isap om een wetsdienaren schreef bij lei akroot. Nee, dat u no sabi.
We playlijk tak uno sabi, we doelelijk tak uno sabi. Daarom heb ik gezegd, het is een opgezette zaak. Ja? Punt 3. Soort voertuig bij Saka om mijn criminelen. Mi etak criminelen omdat mi taki tapawansi me keure af. Ja toch? Maar uno play burichi omdat we hoor boer koutere nanga we hoor koutere. Defensie nafko nanga om een scenario tak we gaan onderzoeken hoe het komt dat jongeren uit militaire voertuigen zijn gestapt. En anno 1, anno 2, anno 3, anno 10, nou een heer peloton. Ik heb bijna ik kan tak nou een heer cargo de malay nanga so criminelen. So plunderaars. Bende if you no look na gedetineerdes refitu. Film ne leitok. Archiefbeelden ne leitok. De masaka de manawal de extrato. Mi baru me lisi attention no de ma attention de. Mi ne planga de sandati. Ja, mi roko nanga skin firi. A natuur e beskerm mi. Mi roko nanga des masam apnam baka sa tegi mi fori meneer attention nogo une vier en meneer attention op zichzelf schreef taking waleti mi schreef ne vier omdat mi bigis masa gwelip mi na no dangami awis isen wa leba kona meneer attention wa bakru asem leba asem bakru ko for you dat no roko na meneer attention iji. Dus a krins king. As king viri sam abi. Mek mi taki. Ik doe een stap achteruit bij deze. Omdat we het al hadden zien. We hadden dit al zien aankomen. Het is een opgezette zaak. Isabi toch. Trawai bargi trawang. Bebek uno guastrati. Ja. Mi achterbaan uno guastrati la mek je in deze vermoedelijk na de seman dat hij doet alsof hij zijn de man guastrati sap om een man mishi di bedena rangu na meeting drape na om een oud politicis meeting de man drape toe wat doen ze daar dan na instructies sa de man kisi dus campanen zogenaamde organisatoren de man op bevinden schreef de man maakt misbruik voor deze schreef. En laat het duidelijk zijn. Is op zijde meka escaleer. Ja? Zijde meka escaleer. Anego ama waarschuwen schotwang. Anego ama traangas sa de man zoet gericht. Ja? Ego om nou een planning. Ik kan tak bij ik kan tak nou een koep. De man koep den schreef. One of them make misbruik van trouwang. Ja, zijde, onthou boon sa me taki. A wijziging voor a kiesstelsel nom godoro. Ja, en a vervroegde verkiezing nom godoro. En brief me, de mo kondig, wan avondklok. De mo kondig wan lockdown aan, zogenaamd. De mo kondig wan lockdown aan, dat de mo poti burgernoodtoestandswet. Isabi do? Terwijl saning. So lei. Naf mekano godoro. Naf mek no a verkiezing, no a vervoegde verkiezing, no a zakenkabinet no kondoro. Ja? No a kiesstelsel ne wijzig af. Omdat de mij vredig batak. If kiesstelsel conform de wetgeving, conform artikels in de grondwet, wijzig af, de no go komoro. Akaba. Ira po ko dito. Akaba. Dat otek demang. Ayer 17 Februari sapsa. Ja, na kup demang be kup den srefi. Us dong daw den kip chinso sa metaki. Ja tok. P. En zijde de man disi be de vervoerd. Fugo brong, fugo plunder, fugo gismama keri. Dat heeft me betak dat me georganiseerd en ik heb zoveel protestmanifestaties georganiseerd. En het was altijd rooskleurig gegaan. Zijde, omdat me bepot me mannetjes altijd voor orde.
If you nou maar organiseren, staan dat heb je het niet goed georganiseerd. Ja, je hebt je laten misbruiken. Je hebt je laten bespeeld door eigen mensen. Ja, je hebt tegen wanbeleid en je eigen man ego snap die wanbeleid. Minaf kar neem wie de schoen pas trek hem aan. Sabi toch? If mi moest go vet tegen wanbeleid, dan moet mijn partijgeleerden of mijn leden van mijn organisatie niet gaan zitten met wanbeleid. Ja toch? Niks gaan bijstaan met wanbeleid. En awis na je carrière, awis na je debrede. Als je dat doet, ben je niet integer. Alleen een wetsdienaar kan dat doen. Wat is opdracht uitvoeren dan een beklagen? Maar geen enkel oud-politici of politicussen of politicas. No enkele politici. Je hoort volk voor de gek. Attention, vragen lai. Maar we troefteking gestructureerd wordt jaren wakap zo ordenasan. If iluku na een model van ugwen dusani, uba protest bananga organic, sa commit organic, ushideng de desani drape na kabinet VP, pedema sukuf tursuan tuma koina san fu chawan orde koina protest fu organic kies occasie fu speur de ma op putak van ai dis na de man harik moto. Asem san kotek a protest fu Pakito no bestera puso. Suma de fu blame na ala de sandisi. Want het was een oproep van Pakito, C47 steun, de man de bondsleden, de man sani, de man geven de steun aan Pakito en dat zal lopen uit de hand. Wie moeten we hiervoor blamen? Moeten we de regering blamen, Santoki blamen dat hij koppig is geweest en geen gehoor geeft aan de noden van het volk? Moeten we Pakito blamen? Moeten we de bond blamen? Of moeten we die burgers blamen die zogenaamd honger hadden, maar geen enkel brood of dat hebben genomen? Want ze zo apparatuur, bromfiets, vernietigd aan go to. Logo, ko begin so fosi. Ja? Pakito na mi chimbrada. Ja? Mi tak chimbrada omdat tama yung umoromi. Pakito is een goede mattie van mij. Sabi toch? En ik ga het ook toegeven soms is hij wel koppig hoor. Sabi toch? Maar amana mi chimbrada. Ja? Amana mi maatje. Sabi toch? Uma fene ng osrefi. Maar wansami wat hij gama ook toe. Want hij heeft het georganiseerd. Volgens hem, want de man voera show van man. Is het toch? En if de man voer je show en je organiseer, je kondigt een protestmanifestatie aan, dan heb je het niet goed gedaan. Bigya voorbeeld batok. Meneer attention na sider 2005, 2007, 2008, 2000 Karkong. Uno be ko wadi na strati na tumung, drimung, ima 24 uur straight en mitak 24 uur na day and night. Ubede da pen onafhankelijkheidsplein. Ja? Abede gremmig ook toe. In Richelieu klap be klap feti be feti. Ja toch? Maar uno be plunder. Uno be go vernil. We tak altijd, ano omdat we charu wet fraga da we vrede. Want die klap uno wo klap you baga. Dat bij de aleidraad, sami tegi, a eerste waarschuwing schot, dat bij de aleidraad. A tweede one bij de atrangasta de man zoet gericht. Maar in feite, ano dat bij de aleidraad met taking ba, na opdracht, sa amang sa suta eerste schot na lucht toe, dat na aleidraad. A opdracht, want die man is geen idioot. Want DNVR, nog een CIVD'er, nog een schootumang, nog mag zoet zomaar gewoon lucht toe. In opdracht. Want no man no be going up mina DNA ete. De man be riger na fetsi. De man be secadoro. Bildan elitok. Oké. Dat ino kan doen aan dat. Pas in opdracht je gia waarschuwen schot. Ja, zolang je commandant bar jongo. Waarschuwen schoten afvuren. Dat je doet. Jullie militair no doing. Ano mag, anders je snap drap je visat afra.
Dat na leidraad. Dus, amasa organiseren met name pakito. In feite, if you organiseren, dan je schuldig toe toch. Want dat want tak, you know, lukusa de rondom voor you. Ibem tegi de mannetjes fik batak, afesi dat nooit minoshi, afesi dat no kons donang ami tap tavra, mino bebel son asma, minanga son asma no tak, ide sa sabi tok. Elek fay ora microphone yo baren direct, tak if ino bohor jan of you, janaf so. Tade mambo sabik batak, ya bendor. Ibus bemashi, tak wets dinare, ongeacht soort politieke kleur de mande, de man die burgerij ook toe. Ano tak, omdat de mij viering, ano ala mij viering. Motegi was niet jouw aan café si sonetok. Masa bede drapa ano ala ma pina. Wat if ibe pina? De ibe te kwangras on batra watra, dan botak ai pina. Ja tok, ibo go drapef go. If de man be baro ko an wi kripen yang seri eni teki eni nyan drape da rotak angre kiryu ya. Nef je go voor crossi. Je go voor brom. Ah? Je go met sandelsma. Isabi do? Da, ine pina tok. Ine pina. Dus, volksrefi, de debat toe. Ja, organisator is debat. Volk de debat, want wie is de man na criminele? Na volk. Is het ook? Want ano de masa benak na nga patu. Go plunder de winkri tok. De masa go plunder de winkri sa tapu. Bana instructies de ma veni. En im lukusot winkri de ma plunder sa tapu. De masa tak money drape. Money drape. Wa erosil sa tapu yo go plunder. Am dati saptak de pres dape. Money drape. Ja tok. Asia money drape. Is het dan? A derde, a her scenario disi. Motegi wansani. Ja, ik heb altijd respect. Mijn ecosysma. En te met taki, mijn staf sa met taki. Omdat ik heb altijd bewijsmateriaal. Maar president, jij hebt voor deze chaos ook gezorgd. Laten we even eerlijk zijn met elkaar. Regering, DNA-leden, jullie zijn de hoofdschuldigen. Wat de vredesprotestmanifestatie hoor je gi opdracht voor go klap de man. Je gi opdracht voor go arresteer de man. Je liet dat je ons don tap tafrananga de man. Terwijl nooit je don tap tafrananga de man. A probleem na unuwan domineer akondre. We hebben een stelletje dominanten hier zo. Criminelen, dappe crimineel de. In een regering crimineel de. You no kan go verhoog a benzineprijs. Wanneer was een aankondiging voor een protestmanifestatie. Je hebt je boter in je kop. Je weet bliksemgoed wat je gaat doen. You char aga oskong. Om de eerlijk. If 17 Februari protestmanifestatie kondig aan, fa you kan go oppo a benzineprijs 16 Februari, pe wa wiki geleden you be openkba. Fa you kan go op a koers lek takje lau. Lek awan sabar en houder fu koutere Osaka koers. Mino karning. Suma swefiti. Trek hem aan. Mino karning. Maar if wama gimo autor dana eng. Ja tok. O de eerlijk na ngaus refi. Want juridis minelaw. Ma bilde de. Ma minaf karning. Wala malasabi. Suma hor koutere. Wala malasab suma hor bur koutere. Suma na burki. Ja? Dus suma creëra saan disi. 1. Regering. 2. DNA-leden. OM. PG. Karkong. Aher trias politica. Zij de met aher trias politica. Het trias politica die gescheiden dient te houden. Qua wet. Zie je dat gescheiden?
Is hij dat gescheiden? Of atrias politica, hij roko samen. Terwijl dat nog mag. Gooi je naar grondwet dat je ziet. Dus aher chaotische sandisi. Abena minota chaotisch baka. Het was een geplande zaak. Unom doe ik tak na boer koutere we hori of na koutere of na boer kitere. Ja, want no tangan no man or boer kitere tera boer ke ora boer koutere. If je begrijpt wat ik bedoel. En na boer kou e hora koutere. Want de coalitie bestaat uit 4 partijen. Kom trek me woord terug, want nu komt 3 partijen, zogenaamd. Ja toch, maar tegen de August stem daar 4e partij op een vinger ook toe. Is je pas probleem de? Na stemmen op nadeel voor een samenleving. A stemmen op nadeel voor een volk. A besluit maken op nadeel van het volk. Dat na een probleem zou abidja. En dan mag je me weer vragen, keur ik het goed of keur ik het af? Dan moet je chin dong. Je mag tak bigis matak yung dudong na dudong na tusani. Kom tak eso. Modulek tak minomatak Nederlands. Allebei de twee. Ik keur het af en ik keur het niet af. Allebei de twee. Kula fup chin so. Is ay de ma bigis matak tayo me krap la fuer video ernstig. Deze wij visie. Mana allebei de twee. Ja? Of komt taking? Beide. Want dadelijk de mau tak dat omdat mino de universitair dus na bakba Nederlands met takje. Oké, beide. Ik keur het af en ik keur het ook niet af. Ja? Ik keur het af omdat criminele handelingen zijn gepleegd. Ja? En mofina handelingen waren gepleegd. Mofina handelingen na te drinje chiri te angre chiri werkelijk. Daar heb ik het naar de burgerij toe. Want je is voerma, je plunderaar, je na chiri mama, je maakt deel van het burger. Maar daarmee zeggen we niet dat maar moest go plunder supermarkt no, want kotak about dat effect. If we look at effects asansa de man make in een centrum habitat een samenleving. Natak wa nichta, wa tante, wa omu, wa nefo, karkong, no aproko no de. Vanaf 17 februari tot unesap oting de mo de winkel op een bakka. En de man ook is pai. Ze gaan geen boterham kunnen verdienen. Wanneer ta wa tante, wa omu, wa nefo, no aproko no de. Omdat, want toen man go vernietig de winkel. Een ondernemer kan beslissen van tak mine opomoro mine go in a business is moro me gwe baka me duan drasani. Na de nadelen zo op no de. Plunderen is niet goed te spreken. Wins suma je go de man vernietigen economie na asansa de man haal uit. Luku, bigis maar leren dat te weer takusani en te weer bekijk bepaalde sani of we bekijken sani, we bekijken van beide kanten van de munt. Ja? We praten over criminaliteit. Maar per a criminaliteit begin. Huh? Hoe de eerlijk naar ons refi. Per a criminaliteit begin. Dat wordt tak about a basis. Ja? A criminaliteit begin. Per money e furu. Maar money ne kon baga. Is toch criminaliteit? Money bij Fura Centrale Bank toch? 23 miljoen nog maar kompen de rest de. Huh? Criminaliteit begin. Pe de handen. Pe busesser de. Huh? Pe de money sa laside. Pe de money sa go to. Ei sen gwe. Ei verscheep gwe. Double, triple. Maar money ne kon na centrale bank. Hij go in een zogenaamde stichting of organisatie of nieuwsserving of van karing. Ano criminaliteit dat pino. Je voert toch? Je stelen. Zolang je steelt, ben je een dief. Zolang je steelt, ben je een crimineel.
Da say riken op sano if je kwekis neki kotro aboma. Da inom verwacht ka aboma troa sneki aboma troa anaconda ja. Ik vind ik betreur het. Dat om de soort sandisi, om de instructies voor oud-politicis, wat is dit blijkbaar ba? Mi bewantak vermoedelijk, maar nu niet pier borsu je ziet dat dit duidelijk dat de mij puur criminelen show na nga srodat wagi. Suma foutning. Door suma te doen, tak mang olas bredenu. Inom tak door de masay protester. No. Intak de masa show de criminelen na nga srodat wagi. De masa go paima fugo lit faya mindra foto. En niemand moet me komen zeggen dat dit voor het eerst is gebeurd. Want in 1972 was het ook zo'n fenomeen. Zo was de oud-assembleegebouw afgebrand. Is dat de mij creëren nou? Code krintaki na krilibi. De man creëren een burgeroorlog baga. De man creëren een rassenhaat tussen Hindoestanen en Creolen. We gaan het nog daarover hebben. We nog op een punt dat toen CDP. Want hoe dat politiek voedsel naar racistisch is op basis van rassen. Maar we gaan de woord tak about. We gaan die en tappen aan volgende vraag. Prima. Misschien heb ik mezelf dan te vroeg naar voren geschoven. Mijn excuses, mijn brada. Maar ik geef je slechts een sluier. Isabi toch met die wan voorschot. Ja, omdat ik jangara mi atitok. Mi ap Hindustani brada, mi ap Sinisi brada, mi ap Ningre brada, mi ap Maron brada, mi ap Japanese brada en Ulobus refi. En tak, a vraag voor you nou, tak a ondernemer of a werknemer moest last brede zo'n fasie hebben aan hun te danken. Dat is punt 1. Punt 2. A ondernemer ben gebruik en verstand ook toe. Want de ondernemer dat hij komt dat een werkgever. Hij paait de werknemers onder. No mane jompogi de werknemers. Worden werknemers onderbetaald, kunnen ze nergens gaan, niet eens naar arbeid. Arbeid zelf kan oprotten. Want isap om een werknemers, hij doet beklag. Hij doet aanklag naar arbeidsinspectie. Ja? Nooit de NFNJP, altijd de ondernemer, de werkgever, hij wint. Va. Isap omen de maf sunyi even inwandi. Inwamu. Isap omen de mafu redisa even inwamu. Ha? Isap omen de mafu sarju even inwamu. Da praten over interieurverzorgster, tuinmannen, onderhoudsmannen. De mannen doro niet eens voor dusung SRD. Wat mij tak over ding? Ha? Isap omen mij kies koskosi voor werkgevers. De mij tronslaaf. Maar omdat al die situatie tranga en op 10-3 dusung voor dusung sa de mij ven in de anu voor overleef de man nog seki. Dat zeg ik nu weer. Ja, ondernemers, jullie zijn ook debat. What if you sabi, want 17 februari protestmanifestatie, hij kondigt aan en de man bar alles plat, dan moet je je deuren sluiten. Dan moet je werknemers beschermen. Maar nee. Want you abakondre. You nafa coalitie. You be de biggie investeerder in politieke propaganda. Well, they take no na. Ino do next. You do you wigi werknemers tekort. What if de werknemers ben ja fong om you EDP, you ben tap de doro. Tak de plunderaars go plunder doro sa tapu, dan mo kere afya. Maar met taken baka luku pede mango opo sa tapu. Winkri sa tapu bam da de ma sabi, de ma kis instruksi, de ma kis pingi tak na dape moni de. Ano ino ang broodwinkeltje? Ja? Kritaki na krilibida mahmen mahate. Ma a werknemers revitu. A werknemer no be maseki. If you be roko bijvoorbeeld na digisel.
Ik was aan de maasut faya. Tegen een werkgever voor je of tegen je supervisor tak. Ik kan ook niet meer hoor. Want ik kom niet uit. Ik ga protesteren. De Lucas de botegi de man. Lucas de botegi de man. No work, no pay. Ja toch? Overheidsapparaat schrijf ik doe de aan dat. No work, no pay. If you want, you can go protesteren. Maar nooit je bartak jongen. Mo opoy money. Ja tak? Suma money wang de mau opo. Freebie waarop sa dadelijk pa 1800 de. Pa 1800 de. Gisuma 1800 de. Zwakke huishoudens. Dus dan na zo'n ambtenaren wana zwakke huishoudens. Faf de pambediendes. Faf journalisten like you. Huh? Faf de interieurverzorgsters. Zij ook op particulier. Faf de onderhoudsmannen. Zwakke huishoudens toch. Maar je want brein volk. Je want brein volk. En je snapt zo'n probleem dat ook toe. Ik zet ook de schuld aan de vakbondleiders. Want ze zijn niet integer genoeg. Ja? Ja, de rek is vol. Ja, we viering. Je nyangving. Adema de leden voor en leden eronder. Ja? Want dinsdag weer Bartak ding bokona strati. En staat denoka strati. En staat twee rebaka. Ze vechten om een post. Om minister, onderminister te worden voor de BTW. Jullie zijn gek in jullie hoofd nadat hij Kirunu. Ego. Zijn allemaal ego-trippers. Alasana, ik. Terwijl als Rana volk ziet dat heri libite na dede wisa fetigi Ranang. Maar zolang hij komt voor positie, dan ik. Pier attention bar altijd ik. Attention benader iedereen voor awan begin doen sani. Attention benader Pakito. Attention benader Piqué. Attention benader Maku. Attention benader Neus. Attention benader Render Veller. Attention benader zelf de vakbond. Unabeng dat is Chirunu. Egoïsme. Ego-trippers zijn wij. Unabeng. En daarom hou ik afrechts. Zie? Ik heb georganiseerd. Zij dan om de wij hebben georganiseerd. Omdat jij het hebt georganiseerd, hebben ze jou gekoopt en misbruik gemaakt van jou. Ja. Dat moeten we zeggen. Ze hebben hun plannen gemaakt om de wijziging van de kiesstelsel niet te laten continueren door misbruik te maken van jouw protestmanifestatie. Ze hebben misbruik gemaakt zodat er geen zakenkabinet kan komen. Geen vervroegd verkiezing. Ja? Want unaf acties moro faraya maar wat bedoel je? De massa komen criminelen naar asrodat wagi. Ze hebben misbruik gemaakt van de gelegenheid. Zogenaamd dat je hier trouwbaar. Ja, is de NDP. Het trouwbaar, ja, is de ABOP. Ja, VAP is ook erin. Ulobasan dati. Ulobeng, unomantrolek Frans Guyana. Heeft u er mee bij actie gevraagd die zoal is? Ooit ik gooi nog staken voor Frans Guyana. Ik heb het 2 keer meegemaakt. Er was staking en hoor naar Frans. Ze hadden nog kolonie voor Frankrijk. Niet onafhankelijk. Tangan Mira schreef hij staak. Maar is het ja? Is het ja? Als rodati e bartak, mine doe mee. Te de man hoor wan go naar de vis e de yoshi de mij doe mee. Als koto barja, zonder strijd is er geen democratie. Wie is onze beste kameraad nu? Suma be klapa Ingrid vrouw. Suma be arresteer Raoul Abdulrahman. Suma be arresteer Maku recent laatst. En suma de no baga. Omdat de man brede botro. We zijn allemaal verraders van elkaar. We zijn Judasen. Sorry tak mim takiso. Ik ben ook Surinamer, al is mijn vader Argentijn. Ja? Maar we zijn Judasen, slangen, labarias. Ja, bongrobitas onder elkaar. Sorry tak mim taking.
Ik. Jubebar alasan ik tutok. At dede gue nangasot ik agwe. Egi ik gue. Ano gwa nga no amoni sa besile ken gado. Isi? Dat nasan mi brada en. Motegi wansani. ABTW cemi masaragado. Ya, na BTW. Damotegi sana senaryo. ABTW kir afolak. May isa sa tag BTW. Inoap sa tag BTW, no? Fade man betakin. Toegevoegde waarde, no? Belasting, no? Soort belasting. BTW wil niks zeggen beter te wennen. Dat na BTW. Wennen chan moro betre. Wennen houder van kouteer, zij horen kouteren moro betre. Want hun worden rijker en wij worden armer. Ja? Wat eeuwig de mij kon, de vorige regering. We moeten kijken hoe het is begonnen. Alsof wij niet weten waar de oorsprong was begonnen. Dus uno sap sana oorsprong. Uno sap sana monding. Dat je wakoleru no. Ja toch? BTW is een eis van de IMF. Dat de beleru no toch? Dat de tegen no toch? Eerst de betak jongen, als wij aan de macht waren, zouden we geen IMF kennen. No, de macht kennen IMF. No, de macht is een eis van IMF. BTW is een eis van IMF. Dus om jullie beter te leren kennen, dat wij moeten wennen om jullie beter te leren kennen, was een eis van de IMF. Kom tegen je Sani. Ik klap jullie allemaal in mijn larsen. Want if you tak na eis voor IMF na BTW, waarom heb je de casino dan vrijstelling gegeven? Zeg me. Waarom heb je de goudsector vrijstelling gegeven? Waarom heb je de vissector vrijstelling gegeven? Waarom heb je niks gedaan aan de winkelieren die zeggen ik begrijp BTW niet. Dus ik neem geen BTW aan, maar ik verhoog mijn prijzen wanneer ik wil. En waar haal je die BTW? Van ons. Fijn nou aan tak om demonstreren. Dan om demonstreren, no? Akas ba metro omeni. Isap mo masa mus payur osonono de na boven de 2000 da mane door 4000 wamu. Want aman pay BTW. Isatori? Meki bari bla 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 bla, maar dis na realiteit. Fa ap poti gezin dat o do. Yogia gezin dat 1800 ook toe. Ige 1800 de opa gasbom go tap 500. Fa 1800 alibi ete. Omeni 1300. Ja tak, abaya gasbom apaya yur oso. 1300 ref no sarif paya yur oso ta. Code eerlijk no dummies. Zijn we dummies geworden? Waburichi? Iji, dat na probleem. Zij de igi goudsector, vissector, casino, suribet, de winkri, sano apot BTW, zij de igi de vrijstelling. Omdat jullie debet zijn. Jullie hebben belangen. Om men voor de politici op om men goudconcessie. Houtconcessie. Om men voor de ministers, om men voor de politici op visiboto. Dat de mam taki. Miano pakito, miano piki of miano trama mina right to the point mi de. Is it ook? Om men mang op casino. Is op om men casino houders die na politiek. Daarom hebben ze hun vrijstelling. Is dat de eis van de IMF? Dat if dat die, dan met dat richting regering, richting DNA. If na dat na eis voor IMF toch, dan werkelijk ik hoor eer naar je schrijven. Want jap, boertje, boerkou, kou, nanga libisma. Tanga nomina libisma ete. Maar wan kring verstang. En me take altijd, if me taka realiteit en je arresteer me, i mag. Ete me giu agrani fu, no arresteer me wan, in
kirmi. Inom gi opdracht voor arresteer mi tamara lus mi, want I wish you for me. I wish you martel mi tamara mo kon baka. De inchir mi. Omdat de waarheid, de naakte waarheid, hard is aan te horen. Ja? Hard is aan te horen, hard is om te citeren en hard is om uit te spreken. Dan mag je me kwalijk nemen. Ja? Awisi, je tek me kwalijk, me lop you. Ik heb altijd gezegd, ik haat niemand, ik haat wanbeleid. En if ons matak hij haat wanbeleid, en de tegen wanbeleid, dan go gino een juridische bijstand die wanbeleid ook toe. Dan keur ik het ook af, daar ben je niet integer. Vooral als je deel maakt in de politiek. Dan keur ik het af, dan wil ik bijna niet naast je staan, want dan gebruik je mij en misbruik je mij en je houdt me voor de gek. Samen met u, met mijn broeders en mijn zusters. Is dat Tori? Is het dat? Dat na hier sanière? Meneer Atensio, una barangatori ete omdat velen zijn de mening toegedaan dat de oorzaak voor dit na oude politiek, een systeem voor a politiek. Onze politiek is nog steeds gebaseerd op rassen, haat, rassen dit en rassen dat. If you naar Blakama, dan moet je van de NPS zijn, of de ABOP, of de NDP. If you naar Hindustani, dan moet je van de VHP zijn, want tra Hindustani partij no de. Als je Javan bent, moet je bij de PL zijn of HVB. Karkon winsang. Het is op basis van etniciteit dat we stemmen nog steeds en dat we wakabakaman naar populariteit. Sabi, if een partij is populair, if een mandat populair, een mandat moet stroming, une lukuwan sama trafasi en de politiek man abu unde machti. Ze kunnen het volk op straat brengen wanneer zij dat willen en wanneer ze ervoor voelen. Luku vorming voor een coalitie is op basis van etniciteit. Is op basis van etniciteit. Meneer Atensio, de oude politiek na een oorzaak voor 17 februari. Het is niet een rassenstrijd dat is gevoerd op 17 februari. En het tak na een rassenhaat, een etniciteit, dat is magwastrati. Het is niet op basis daarvan. De politiek heeft de macht om te zeggen van tegen zijn samenleving, ga op straat, blijf thuis. De man ik de instructie. Bent u die mening toegedaan? Nou een stelling, Kulturu TV, nee, trekken een conclusie. Kijk, if you talk about politiek Suriname, ja, sedert we al onafhankelijk zijn voor dat zelf, moeten we één ding niet vergeten. Ja, tak a kunu voor de kolonisatoren tang in unu ete. Ja, a kunu a wis wasi bongro bita denki sadema libigwe omdat unu schreef actie onafhankelijkheid. Ja toch, omdat tu te swap tien so makti akunu dat ta ete. Ja, daar praat ik over, u zei zo net politiek Suriname, maar ik zeg altijd, politiek is slechts een woord bestaat uit 8 letters. U kunt het nagaan. Politiek bestaat uit 8 letters. Maar het hele ding is hoe politiek wordt gevoerd. Ano akondre e voer politiek. Na politicis. Ja toch, maar vade mij voer a politiek. Het zij rechtvaardig, het zij corrupt of gedoog. Ja toch? En in de meeste gevallen weer voor gedoogpolitiek. Waarom? Omdat we al die kunu van die kolonisatoren in ons ingeworteld hebben. Ja? Om de eerlijk, want alle de oud-politicis na Sam Rommel. Alle de oud-politicis, dat meneer tak, Blakama Hindustani, allemaal na Sam Rommel. Ja toch?
Wat wij als doorsneeburgers vaak vergeten. Want ik ben ook debet, toch? Misdrijf bedanis, toch? Omdat de mategi mitak we bestrijden corruptie, we bestrijden nepotisme. Ik was een sportieve speler geweest. De matega volk attention op Chimang. Ja, en andere attention naar money. Sabi toch, ze zijn een kleine politieke partij. Sa de man doen? De man gebruikt afvallig bakalik kadavers. Moeilijk voor Arki. Ja? We zijn niet alleen maar gebruik en misbruik als karbouwen en boerikies. We zijn tot de dag van heden misbruik als kadavers terwijl zij de aasgieren zijn. Dat is de oud-politiek Suriname. Daarom moet er een omwenteling zijn. En jammer dat jongeren die nu ook in de politiek gaan, jongeren als ik, toch? Ook dezelfde boot varen. Voor pleeg corruptie. Ik vind het heel jammer. Er zijn jeugdambassadeurs die de dag van vandaag parlementariërs zijn geworden. Of waren ook geweest. Corruptie. Waarom? Ano te wa matay mitak jongen. De appel valt niet ver van de stam. Isabi to? Of de man tak was een indruppels water, dus te mi pa de kosisma dan mi bem kosisma toe. Ik geef een voorbeeld. Ja toch? If president sa de vader van het land, toch? Ne lukupotisma, isabi, hij domineer, dat omdoen toe. Nee. Ik heb mijn mensen als leider, heb ik mijn mensen altijd gezegd. Is niet wat ik wil. Ja? Even, hè? Is niet wat ik wil, maar is wat jullie willen. Ik zeg het altijd en mi bigisma leer me altijd. Een daadwerkelijke integere leider zoekt niet naar aanhangers. Zoek naar integere leiders. En dat is wat wij missen in Suriname. Elk van hun die zich leiders noemen. Elk van hun die zich leiders noemen. Ja? Want alles aan na ik. En op het moment dat je haalt uit je moffel ik, dan ben je niet integer. Dan ben je egoïstisch en dan ben je een ego-tripper. Nevitak, wij, dat je hebt aanhang van nodig. Dat je hebt integere leiders van nodig. Pe you kan de nanga ding en mek wan besluit. Voor mek wan betre tamara. Maar dat na zou je missie. Maar nee. Unus refi, loba kadaver mentaliteit. En voor die de aasgieren, sabitak ulop a kadaver mentaliteit. Want voor jaar lang, de mij wipu nou bakasi, de mij sulek leba abani chesi burki. Dat wajari voor verkiezing, dat de mau trouwen wan brom, de mau trouwen wan black verfi, de mau trouwen wan wagigi, de mau trouwen wan pisgrong, de mau trouwen wan pti interieur verstorgste roko. Isabi toch, of wan pting, fade mai karding, dus maar zij tek telefoon op telefonist of telefoniste, dat de man na gadogi. Ja, en zo was het al. De tijd voor Christus was het ook zo. Ga kijken naar die filmen van Farao. Ja? Dape Yoshi. Van Farao tot en met Jezus. Tot en met Mohammed. Hebben we altijd slijmers gehad. We hebben altijd Judasse verraders gehad. Om wat? Om een kruimel. Dat is een probleem. En dat hij met arassen had, econo.
Want no denki. Tak den ingresa je in VHP. De geweld in VHP. De geliefd in VHP. Is dat poten de mij de geliefd in VHP? Ha? De ma mek so nga de tongo. Baka se de ma baka. Dan ide geliefd. Maar if je nou de eens, word je eruit geschopt. En zo heb je het ook binnen de ABOP, binnen de Partij Luhur, binnen elk politiek partij heb je het mis. Je moet draaien op hun stokken. Ja toch? Tidema kon de grondconversie aan. En je ziet dat dit op nadeel voor het volk. Dat je nou de eens, dan word je eruit geschopt. Want dat want je shut de man beri. Ja toch? Je shut de man beri. Je go in de man ingewanden. Maar je zelf naar van gesproken over grondconversie. Als 17 februari de op te maken naar grondconversie toe. In een dat. Laat het duidelijk zijn. Zij de mek de mij fit voor grondconversie. Mag je een simpel voorbeeld. Ze hebben het gedaan nu. Is op tak attention bij fit gisulen toch? Abos bij fit gisulen. Per man op hypothecaire uittreksel. Presidentieel besluit. In een bribi. Tak de man sera grong. Gisuur vast nu. Zogenaamd eigendom. Dat vaf de man naar de hypothecaire uittreksel dan. Min ook bij het. En zo heb je een grondconversie op te maken in 17 februari ook toe. Omdat de man wan, de man doet as aan die zie, toch? Dat de man hoort de zogenaamd avondklok of lockdown, zodat de man kan gaan. Wat ze hebben het aangegeven toch? Deze regering gaat gewoon door. Deze regering heeft geen mot met niemand. Deze regering zegt, ja, we gaan aan tafel komen met elke organisatie of individu die wil protesteren. Otesi de mas doang ngawang. Zelf in organic de man bij mekaar sem santu toch? De man bij potgroeperingen toch? Fuko broeia hier sani. Gelukkig heeft de organic movement het op tijd opgemerkt. Minus af, pakino bij man saan dat in. Is je dat? PKB saan dat in, misdrijf saan dat in ook toe. Jammer genoeg. Want anders ano bogo zo. Maar een grondconversie. Nou af de rida 17 februari. Tak de man doa complot disi. Want if een grondconversie nemen aan, geloof me. Om in multinationals ook kong in Sranang. Ja toch? Zogenaamde mokompot bedrijven ja. Dat bakada de maka tik de grond. Dan moet je een simpel voorbeeld. If me op 100 hectare. En nou werd tak elk 1 hectare tot eigendom maken, grondconversie. 100 hectare gedeeld door 1 hectare. Om 1 hectare grondconversie ei komt. Ei ta 100 toch? Ja toch? Dan mi kan ser 1 hectare giyu. Mi kan ser 1 hectare gis. Wis ade dekba in een grebi. Ja toch? Mi kan ser 1 hectare gi Kuldip Singh. Mi kan ser 1 hectare gi First Lady. Ja toch? Mi kan ser 1 hectare gi Dokse Club. Mi kan ser 1 hectare gi om de Indiër Sakong. Ja toch, de Cubanen Sakong, de Haitianen Sakong. Want het is eigendom. Dan ben je ringi 100 sma. Dan make money. Dat na grondconversie toch? Dat you know want do next na nga emoro. Dat you kan say ringi want trasma. Want het is jouw eigendom geworden. Voor kan nga de massa nap niet eens 20 bij 50. Kom dat 20 bij 50, 20 bij 20. Ze komen nooit aan bod. Faf de man zij verdient voor dusung, 5 dusung wamung. Dat de mij payur oso 2000, 3000. Tak de ma bif taibere. De mij arka vice-president.
nya watrana nga alisi, de may arka president, nya alisa nga pampung. Ja toch, is lekker. De may arka minister voor LVV of nee, financiële zaken. Dat wanneer je luxe wil leven, dan ga je BTW moeten betalen. Maar wat kwam voor in de lijst van de eerste levensbehoeften? Je ziet ik about het comfort. Word eerlijk naar ons refi. Dus if you buy one cap about no day, dat wil zeggen dat je luxe leeft. Zo netjes heeft die Heer je gezegd. Want in een lijst van eerste levensbehoeften, niet eens zo'n figibelle papier aan comfort. Is dat zo'n tak figibelle papier, toiletpapier, dat schrijft niet comfort. Ja? If you want gebruik van parfum, dat wil zeggen dat je luxe wil leven. Maar aksa semang en actie de semsma, satak nou een eis voor IMF, a BTW, van ding libi, sadenyang aladi. De may nyama kepabout, de may nyama steak, de may nyama carbonade. Ja? No denk tak de may nya alukragere. De mana pastei, de may nyang. Isabitok, de mana de karasan spaghetti. Dat de may nyang. Te de mohora zogenaamde lockdown die unubaka. Dat ding de in de privé discotheek. Leren af. Want inasan voor COVID, dat de man bedoel. De man ding de privé discotheek, de man drink de whisky. De man gwa de mocho mee, de man cha de mocho mee kong in wang. Hora lockdown ja. Dan mi e dag a regering dis uit. Inom hoor wang wap partiële lockdown of vijkaring. Ja toch? Op grond van noodburgertoestand. Hoor we een totale lockdown. Hoor we een totale lockdown. 3 mong nomo. Dat im sorry no. Dat je si omoro snel je gwe. Maar je ziet dat het systeem ook toe in een controle de economie, de regering, de parlementariërs, oppositie, zowel coalitie. De economie de mij bouw die unu. En als de economie in stand de man elibi. De man elibi na sem realiteit voor een burger. De man na hetra economie de mij elibi. Meneer attention, luka gezondheidszorg. Lukopo de va gezondheidszorg. Sadema karta. Sadema ab wel in staat voor abi sang. A burger noma abi. Zij de teye setwansani. Zij het rusgo in matisaka. Musbungi you ook to you mnya fentu. Te bori mnya fa sempatu. En het akku op een trapatu. De santi et chavreven kuina gemeenschap kona burger. Want we zien van de mij libi luxe, de mij bouwding bedrijfjes op ET. Je bent parlementariër, je bent minister. En je hebt om een bijzaken sa je doet ET. Ik moet ook minister of parlementariër, je tanki Simonette. Je leeft in luxe. Vergeleken met die burger die tot zijn 60ste en nadien ook nog meer moet werken om te overleven. Terwijl Yunaba zorgu dati. De santi na sansa musko kenki. A wet, a manier voor zet kondre musko veranderen meneer attention. Is nou op de laatste vraag dat we stellen, dat wordt tekent een model. Luko, if you talk about the economy in Sranang, ja, in feite we bar altijd Suriname is de 17e rijkste land. Of was. Dat de mij taki. We zijn van de 17e rijkste land naar een 3e wereldland geworden. Is niet waar. We zijn nog steeds de 17e rijkste land. In het aardbol. Want if uno bij de 17e rijkste land, de IM Gold no boja. Newmont no boja. Greenheart no boja. Omen multinational no boja. Omen Indiër sa de sen tekko en de tekko aladi ikan gasandere yosi vertek Cubana, yosi vertek Indiërs. Aladi. We zijn nog steeds de 17e rijkste land. Alleen hebben wij, en lek vasa yutaki a economie,
Pasrana tongo botaka ekonomia fusranang. Mami botaki aleg in a tunnel. Ano fu president fu. Dape de politici dis elibi. Want dat sweetie drape toch. Is je toch? Dat is zogenaamd. En daarom dat me bedoel na nga. A asgier gedoe en a kadaver gedoe. A Libisa wel Libya ekonomia fu unu. Anasem ekonomia fu ding. Omen de mai toucher in wamung. Omen functies de mij bekleed. In omen commissies de mij dong. En dat defend in een licht, in een tunnel dat hij. Voor Amelisa dat. Ja? Wansan mi want tegen wel. Want we hebben het over Melissa's. Maar dit heeft de president zelf uit zijn mond geuit. En ik hoop niet dat hij zijn eigen braksel niet weer inslikt. Want een journalist bij asking about de economie en amantaki. We zijn al uit de diepe dal. Wel pres, if we moeten uit dat diepe dal, dan zei de mek de man bronfoto dan. Zei de mek de man plunder dan. Dan idee na diepe dal etitok. En dat na je economie. En of uno. En ik blijf het weer zeggen, ik ben de enige gewezen DNA-kandidaat die met een notaris was gekomen. En ik zeg 1/3 deel van mijn salaris af te staan. Terug aan het volk. Want 20.000 wamong voor Gimtumsi. Ja? En ik heb geen nieuwe inkomsten nodig als ik 20.000 per maand moet verdienen. En als ik heb de president ook gezegd, president, u ontvangt president salaris, minister salaris, commissaris salaris, om een soort salaris. Bijna 100.000 wamong. Geef 80.000 terug aan het volk. Nada. You know doing. You know doing. Allemaal die daar zitten met hun nieuwe inkomsten. Dat zijn hun economie. Niet het economie van het land. Niet het economie van het volk. Dat moet tegen wansani. En mis dom mi denki. Ik wil niet racistisch zijn. Ja, ik wil niet racistisch zijn. Maar moet tegen mi loop alla rasgenoot voor meer. Maar sami constateer en zou ook dong analyseer. Suriname kende al een Malata als president. Ferrier toch, onze eerste president. Gouverneur en daarna president. Maar bij de Malata toch? Aluk? Anoluk. We kregen Shankar, Hindustan. Aluk? Anoluk. We kregen Joepie Pengel. Aluk? Anoluk toch? Zo kunnen we doorgaan. Telekufen aan Hindustan. Bijna mi want takiere. Mino de racistis. Maar sorry. Tapadis wel mo keuraf sabepsa. Maar mino wan bribi. Dat tede mo tak bakatak na ras dati. Dami fout. Tede mo tak dati na ras dati. Apwan. Ingewortelde rassenhaat. Dami fout. Je ziet dat? Van de Indianen hoeven we niks te zeggen. Want rassenhaat, uitlating heeft me sorry, archiefbeelden, per mijn baartak, jongen. Als ik voor deze mensen moet gaan stemmen, dan verkracht ik mijn moeder en mijn dochter. Ade, ik kan gewoon na.
Teka lukosot rasning. Tewe pleeg criminaliteit. Na ala raser. Mabena mi wan takitok. Isilek fa unulop ko in dialoog. Minawa mamyo er. Magief da ja van u de mandaat. Om de scepter te draaien. Ik denk dat wan fasief dere wan kondre op te maken naar een soort bevolkingsgroep naar jou. Want het onderwijs is toegankelijk voor alle bevolkingsgroep. Voor de een wat moeilijker, maar iedereen heeft toegang ertoe. Maar aan het onderwijs wan, manier van denken. Ongeacht je ras, ongeacht suma na you, if je moksi of je na wang etniciteit die abi. Het maakt niet uit. Alvast voor de wan kondre. Het moet te maken hebben met sa you kies voor osose. Wins ik je voor somo of suma lek president. No, aan wang zekerheid taxan o detrafasi. Is nog steeds op basis van etniciteit. Okay. En mi bretak itakasan dati. En mi bretak aksasan dati. Ja? En in feite, if mi arki you say taki, dan is het respect komt van huis uit. Ja? Nou, lek van say taki ano tipo tuan somo. Da o kombung. Isabi to? Ano tipo tuang yafa sa politicus of politika daw kombung. Nee. Ino kampo tuang baker lekwan administrasi. An euro ko. Je moet kaas ervan eten. Daarover gaat het. Maar in de meeste gevallen, zei de mitaki, luister wat ik je heb gezegd. Laten we het met een Javaan proberen, omdat alle rasgenoten de kans hebben gekregen. En in plaats om in dialoog te gaan treden met elkaar, in plaats om te gaan planten, vechten ze met elkaar. Iding Sumita was de enige die altijd in dialoog komt. Sa ewa kay go tagi atraras. Sa ego sakaki hindi gi atraras. Sukarno heeft het ook gedaan. Maar zie je onze leiders dat voor het volk doen? Nee. Dat maakt me taki. Niet etnisch bedoeld hoor. Want het hangt van je karakter af. Want dan lijkt van mij toch. Ik zeg een goede leider, een goede integere leider. Zoek naar leiders, niet naar aanhangers. Daarom heb ik mijn mensen on hold gezet. Omdat if misap tak yung mogo nakpanya, say de mo ko send de achterban of me go join. Mocht het zijn, mi besend de achterban of me go tulek voor altijd me ondersteun. Dan was sambe psanga de maf mi. Minobo machari mi kawita. Ja toch? Dat ben je een integere leider. Dat if abote sungu, you na alasta mang say jompo uitaboto. You na eerste mang. You no ko na nga senaryo tak minakautere me hori. Of me hari. Je bent geen leider waard als je dat zegt. Ja toch? You no katak dati nyapampung. Aswiti. Mayenya mastik nga carbonade. Je go ina moskee, je go ina tempel. Maar je doet aan voodoo. Daar ben je een daadwerkelijke integere leider. Ah? Je bent een president, maar je volgt een training voor leiderschap. Je een leider, maar dat soort training je gevolgd. Dan ben je niet leider genoeg te. Code eerlijk, en is een fout de. Motegi. Wat staat in de grondwet geschreven van de Republiek Suriname? Men zult geen gif ontvangen. De jude wan president, wan minister, wan DNA, wan karkong. Je no mag ontvangen giften.
in belang van sa de man be ontvang voor Bordeaux. Sinds de man best dong. Dapo bem opo aigba. Taka wetgeving taki geen gunsten. Geen giften. Zo belastingkantoren beschrijft laatst ook toe tijdens kers. We ontvangen geen giften. Sa de man bekisi. Anabu bigi medaille. Ja toch? Dat ik ba uno bedenk ik batak di sa piranha ja so yongo. Di so chirunu. Maar nee. De mau bartak ja omdat het Hindustan is. Trouwens ja omdat het Maron is. Terwijl een goed verstand zou zeggen van omdat je een verdomd zuchtige, materieel zuchtige leider bent. Dat wan kring verstang botaki. Sano bungi you no bungi wan trawang. If you manya carbonade, make-up manya carbonade tu. Temer you na akapting. You matroos mus nya fosi. Dat daar rest over ete, dat you en yang. Dat nou een koning. Dat nou een keizer. Dat nou een true, dat werkelijke, integere leider. Dat eerst mipching. Miwa si jongo. Lek fa you de drape da yapching da je play anasi na nga yupching. Hou je van papa? Dan laat ik eerst eten. Dan mag je kinderen sterven, no? Dan ben je toch je vader war. Sorry tak mim tak en dat het chiru nu jain sranang. En dat depching, of fit na nga desrefi, no mof mek papa na nga mama lop de eerder. Zodat ding kan kiswamp chin so fa alisi tu. Dat heb zijn sranang. Want dat trouwen bigi bartak, nee. Maar jij bent niet mijn broer. Want mama heeft uitgelopen met de Hindustan, of met de Javaan, of met de Indiaan, of met een Creool. Realistisch mi dere. Nasa me mek me ala day. Pa me kwa fout, ma me kwa fout. Sano musupsapsa. Onenigheid. Terwijl apchinos up next. Apchi kwa grontapunos up next. Dat heeft sa insranang. Jeremy brada. Dat heeft uno hoop na nga desandis funo. Da, zie je, daar kom je weer toch. Was de protestmanifestatie van 17 februari terecht of niet? Is ie? Waar is de oorzaak of waar ligt de oorzaak nu? En als je mij vraagt waar de oorzaak ligt en bij wie, al die oud-politici, allemaal, we moeten afrekenen met hun. Afrekenen. Meneer Atensio, we tegi tangi again. Die aan moment zijn bij Abanga Kulturu TV. En kijkers, wie bij de Kulturu TV Open Mic, 17e rijkste land Suriname. Kulturu again. Nanga money you can buy, wa also my no man buy a firi fufiri na also I'll take. Money you can buy, wa olo if you mananga save money that brief me no man buy the take. Money you can buy if you safety mananga save money that you no garan der veiligheid. Money you can buy, want that ramananga save money that brief me no man buy for one take. Money het ja kre, money het ja blijdschap. Money het ja hart na nga vijandschap. Maar if na money moest zorgen er gemeenschap. Usami moest streef, misreef wan dat. Mami de wan san voor de biggie wan sat. De doro da peda de soet in de zak. Dat toen no betak doe belata eet af. Vertrouw na nga wel zijn na wat je meet gaf. Dus als je belooft we komen niet eruit. A beleid voor jou en je ziet er niet om uit.
Luku ome money da pela sa in de kluis. Luku ome chinge de in de ziekenhuis. Trouw make moeite maar de no man go vooruit. Gudu man api na man abi make one face. Wat a day di u ala go na in a kuil. A money no man go vooruit. Nanga money you can buy wa oso my no man buy a firi fufiri na oso altijd. Money you can buy wa olo isi man anga trip money da brief me no man buy the tape. Money you can buy if you safety man anga trip money dat die no garandeer veiligheid. Money you can buy want dat man anga trip money da brief me no man buy go content. Money, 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 don't roll me. Money wanna make me get out the country. If you want money, you can't be lazy. So me make the money, money, money work for me. Money is great, and money me love, but me keep it straight. You can't buy love with money. Listen, you gotta know the difference. You can't buy health with money. So you gotta keep the balance and build up wealth with money. Yeah, yeah. Let me look at systeem sa ding ontwerp. As slavernij kom moro modern. En me look de boy na baka skerm. Dat me taki me want taka term. Maar me look de san na tap den bilbuis. Na rond soy wan de san e kom niet eens uit. Trawang ap ouders maar de abifta e wees huis. De probleem dat de boy no man speel uit. Je zie ja criminaliteit. Ja, armoede kost hij. De winkri prijs. Je ziet dat kawasan voor money. Ja, racistisch beleid. A koers aan wat feit. Je sha veiligheid. Na de sansa dem doge a money. Nanga money you can buy wa oso my no man buy a firi fufiri na oso altijd. Money you can buy wa olo isi man anga trip money da brief me no man buy the tape. Money you can buy if you safety man anga trip money dat die no garandeer veiligheid. Money you can buy want dat man anga trip money da brief me no man buy for content. We.culturo.com for the generation them.